Ik heb er geen woorden voor. Het is gewoon heel confronterend. Het is gewoon triest dat haar leven zo moest eindigen. Hey, dit plast er helemaal aan, zie je? Moet je kijken. Kijk, daar heb je het al, zie je? Ja, al die lijkvocht hier. Het matras was niks, dit is echt het probleem. Letterlijk wat je ziet, dit is gewoon een gesmolten lichaam. Op een gegeven moment, als je hier weken ligt, je lichaam verandert gewoon in een hoop soep. Dat is triest. Heel triest.